Soms ben ik dingen aan het proberen en dan denk ik, dit kan onmogelijk iets worden. En dan proef ik dat en dan denk ik, toch wel echt heel erg lekker. En dan krijg je wel een soort euforisch gevoel. Ik ben Bram Bogaerts. Ik ben zaakvoerder hier van Hotel Bijla en restaurant Nif en tegelijkertijd ook nog mixologist van het restaurant. Mixologist is, simpele woorden, cocktailmaker. Ik maak cocktails, mocktails, alle mixdrankjes zoals de klassieke cocktailmakers dat 50 jaar geleden deden. Zoveel mogelijk zelfgemaakte siropen, zoveel mogelijk zelf uitgevonden recepten. Dus niet simpele Bacardi Cola, maar de meer geavanceerdere drankjes. Als je een cocktail maakt, dat is niet zoals een drankje waar je het flesje van open doet. Dat is een proces. Dat begint met gewoon na te denken over ingrediënten. Dan gaan we die ingrediënten bewerken, siropen maken, alcoholen infuseren, proeven, oefenen, verschillende recepten op loslaten. En we blijven gewoon doorgaan tot we die ene cocktail hebben waar mensen gelukkig van worden. Ja, dat is natuurlijk fantastisch. Wij vinden het heel belangrijk dat onze dranken gepaired worden met onze gerechten. In het cocktailverhaal betekent dit vooral de aperitiefcocktail, omdat dat natuurlijk de kennismaking van het menu is. Het moet ook liefst een beetje speciaal zijn, dus tot de mensen al meteen zoiets hebben van wauw, we zijn hier aan iets bijzonders begonnen. Pilsen heeft een heel leuk product, namelijk een bijzonder appelsap van al de biezen. Een heel puur product. Er zitten geen smaakstoffen bij, er is niks aangelegd. Het is gewoon echte appelsap. Heel vol van smaak, heeft ook een licht zuurtje. Dus daarom dat ik het ook graag gebruik samen met rabarber en limoensap. Dat past er goed bij en ja, het vult elkaar gewoon heel erg lekker aan.